Goedenavond, welkom bij een nieuwe aflevering van Focus, het programma waar het accent gelegd wordt op de activiteiten die voor u van belang zijn. De onderwerpen in Focus. President Santokki ontvangt geloofsbrieven nieuwe ambassadeurs India en Argentinië. Bibas minister over versterking bilaterale relaties India en Argentinië. TCT minister doet aftrap toerisme maand in Suriname. Vierde editie operatie Gran Mati succesvol afgerond in district Para. En Boy Scouts Suriname vieren 100 jaar scouting spirit ondanks uitdagingen. Op maandag 26 augustus 2024 zijn twee nieuwe ambassadeurs officieel geïnstalleerd. Subhas Gupta, de ambassadeur van India, overhandigde zijn geloofsbrieven aan president Chandrika Prasad Santokki. Hij werd met militaire eerbetoon ontvangen op het presidentieel paleis en had een kort gesprek met de president over de verdere verdieping en versterking van de historische en traditionele band tussen Suriname en India. Eveneens op dezelfde dag overhandigde Emiliano Gabriel Wezelvis, de nieuwe ambassadeur van Argentinië, zijn geloofsbrieven aan het staatshoofd. I had the honor to present on behalf of my president and my government the letters of credential. I was in Suriname 12 years ago as opening the embassy, and it is an honor now to be appointed as ambassador. Our big challenge now is how to increase connectivity and how to increase the relations between our two countries. As we discussed with President Santokki, the big challenge is connectivity. Suriname is integrating with South America at a very rapid pace, and now we need to catch up in connectivity, air, land, and sea. Okay. Well, we are two countries that are geographically not that distant, but culturally we know very little about one another. We are on the same continent, but we seem to be strangers. So our job as diplomats is always to create bridges and to make that cultural distance closer. Good afternoon. Really is an honor for me to be here and presented our credential to His Excellency Chandrika Prasad Santokki ji. And I look forward to further deepen and strengthen our traditional ties. We discussed in a brief, but we discussed all aspect, all gamut of the bilateral relations. Start with the cultural and historical ties to economic and commerce, climate, and the ongoing development in an international arena. So our discussions covers wide range of issues. We have a very robust and traditional ties, and it's rooted in the history. And I coined four D's for our relationships. The first D is diversity and democracy. The third D is decolonization. And the fourth D is development. So we have our society diverse, multicultural, multilingual. We are a democratic countries, and we need for development. So, and diaspora, of course, a very significant element of our relationship. And based on these four D's, we look forward to further expand our relationship from traditional cultural relations to new areas, or even ongoing collaboration in field of economic and commerce, possibility of investment, as well as climate resilience technology, financial technology, and the other issues.
Naast de overhandiging van de geloofsbrieven van de nieuwe ambassadeurs aan de president van Suriname, is in een vraaggesprek met de minister van Buitenlandse Zaken, International Business en Internationale Samenwerking, Albert Ramdien, en de Communicatiedienst Suriname verder ingegaan op de versterking van de bilaterale samenwerking met Argentinië en India. Het gesprek omvatte onder meer hoe Suriname de banden met deze landen verder zal verstevigen en de internationale relaties zal verdiepen ter voorbereiding op toekomstige samenwerking. Nou, het is een mooi moment waarbij twee ambassadeurs van bevriende naties hun geloofsbrief hebben aangeboden aan president Santokki. Het is een gebruikelijke ceremonie waarbij dus eigenlijk met een zeker protocol, ceremonie, de ambassadeurs hun geloofsbrieven namens de president van respectieve landen aanbieden aan de president. En daarmee zijn ze dan officiële vertegenwoordiger geworden van dat land in Suriname. Het gaat om twee belangrijke landen uiteraard. Elk land is voor ons belangrijk, laat me dat voorop stellen. Maar dit zijn twee belangrijke partners. Argentinië met een potentie om op een aantal terreinen met ons samen te werken. Met name op het stuk van de veterinaire samenwerking. Dus met betrekking tot veeteelt. Daarover zullen gesprekken gevoerd worden met het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij. Maar daarnaast ook op het stuk van politieke consultaties, op het stuk van wetenschap en technologie. Ook op het stuk van olie en gas, waar ze ook ervaring mee hebben, met name met betrekking tot gas. Maar ook in termen van export van vlees vanuit Argentinië richting Suriname. Daar staan zij bekend om. Er zullen andere gebieden zijn die te zijner tijd besproken zullen worden. Maar dit zijn in eerste instantie de belangrijke onderwerpen. Hiervoor zullen we natuurlijk de bilaterale betrekkingen aanhalen, frequenter contact hebben. Maar daarnaast ook het bedrijfsleven stimuleren om met het Argentijnse bedrijfsleven contacten te leggen en zaken te doen. We zijn op hetzelfde continent. Argentinië is weliswaar het zuidelijkste deel van Zuid-Amerika. Wij zijn in het noorden, maar desalniettemin, er zijn goede mogelijkheden om die samenwerking aan te gaan. In het kader ook van de integratie van Suriname in Latijns-Amerika, in Zuid-Amerika. Met betrekking tot India, de voormalige ambassadeur die heel actief was hier, is inmiddels vertrokken een paar weken geleden. Een opvolger is vrij snel benoemd. Dat is op zichzelf een goede zaak, omdat soms het enige tijd kan duren voordat zij hun ambassadeurs aanwijzen. Maar in de relatie die wij hebben, een strategische relatie met India, ben ik blij dat er heel snel een ambassadeur is benoemd. En die zal dus de draad oppakken van de vele samenwerkingsgebieden die reeds zijn opgezet en in gang zijn op het stuk van projecten. Ik denk daarbij aan de verschillende zogenaamde quick impact projecten. De projecten die onmiddellijke hulp bieden aan de gemeenschappen. Dus in de gemeenschappen, in de leefgemeenschappen, in de buurten worden uitgevoerd. Daarnaast zijn er andere projecten besproken met India die reeds in voorbereiding zijn. Met name op het stuk van voedselvoorziening die het volk ten goede zal komen. Met name de sociaal minder draagkrachtigen. We hebben ook verschillende andere gebieden waarop verder geborduurd zal worden, verder gewerkt zal worden op het stuk van defensie, op het stuk van handel, maar ook op het stuk van investeringen. Met name bankaire samenwerking. Staatsolie is nadrukkelijk ook bezig met Indiase banken te kijken naar financiering. Dus er gebeurt veel op vele terreinen, los van zeg maar, de culturele en de historische band. Die er is met India, gebeurt er dus nu ook veel op andere gebieden. En India speelt een belangrijke leidende rol in de wereldgemeenschap. Er zijn verschillende conflicten waarmee wij ook te kampen hebben, in ieder geval met de gevolgen daarvan. In termen van importinflatie, in termen van leverantie van goederen, de kosten van de leverantie van goederen zijn allemaal omhoog gegaan vanwege de conflicten in de wereld. Nou, we kijken ook of India natuurlijk een rol daarin speelt in termen van het brengen van vrede en veiligheid in de wereld, wat ons allemaal ten goede gaat komen. Dus wij praten op verschillende niveaus, over verschillende onderwerpen met de Indiase autoriteiten. En ik ben blij dat er dus een de facto ambassadeur hier is, die toevallig komt uit het gebied waar vele Surinaamse Hindoestanen of Hindoestaanse Surinamers
vandaan komen. Dus dat zal ook een speciale band creëren tussen deze ambassadeur en de gemeenschap hier in het algemeen. Het ministerie van Transport, Communicatie en Toerisme heeft september uitgeroepen tot toerismemaand in Suriname, ter gelegenheid van Wereldtoerismedag op 27 september. Deze maandlange viering is bedoeld om de Surinaamse waarden en het cultureel erfgoed te behouden en te bevorderen. Gedurende heel september worden de bezienswaardigheden en attracties van zowel stad als district gepresenteerd aan de lokale en internationale gemeenschap. Dit is de tweede keer dat het directoraat toerisme deze activiteit organiseert. De aftrap van deze bijzondere maand vond plaats op 26 augustus in de Lalaroep Ballroom, gepresenteerd door TCT-minister Oerakit Ramsaran. Cultuur en toerisme gaan samen. Als je zegt cultuur is Suriname, dan zeg je toerisme. Als je toerisme zegt is Suriname, zeg je ook cultuur. En dat is natuurlijk een aantal keren ook hier gezegd. Mensen komen naar Suriname natuurlijk voor al het mooie dat Suriname te bieden heeft. Maar vooral ook op het gebied van cultuur. Onze culturele diversiteit. Alles dat we te bieden hebben. Als we nagaan de verschillende bevolkingsgroepen en wat die allemaal ook hebben. Dus het gaat allemaal hand in hand. En vanaf het vorig jaar bij de eerste editie werkt het directoraat toerisme nou samen met het directoraat cultuur. Om te kijken van waar kunnen we elkaar aanvullen, waar kunnen we helpen, waar kunnen we ook ideeën uitwisselen met elkaar. En dat is van het jaar ook weer het geval geweest. Wat wij hebben gedaan is dat wij ideeën en richtlijnen hebben gegeven. Van vooral ook voor de districten van daar vind je culturele groepen, daar vind je mensen die dit soort activiteiten kunnen ontplooien. En natuurlijk ook het helpen. Bij in elk geval het opzetten van stands, hoe die eruit moeten zien, hoe moet je ze aankleden, you know. Dus dat zijn dingen waarmee het directoraat cultuur ook heeft geholpen van het jaar. Wanneer we horen toerisme, dan denken we vaak genoeg, het is alleen voor mensen uit het buitenland. Dat mensen uit het buitenland moeten komen om te zien wat we hebben. Maar het begint allereerst thuis. Het begint eerst dat we weten wat we allemaal hebben. Dat we gaan beseffen wat we eigenlijk rijk zijn. We zijn super rijk, hè, als ik om ons heen kijk. Uiteraard wordt er vaak geklaagd dat het voor de Surinamer soms een beetje duurder is om van dat prachtige te genieten. Maar er is zoveel dat je zelf kunt beleven in huis. En maak die mindshift. Maak een stukje mindshift om te laten zien wat we hebben. Kijk niet alleen naar wat we niet hebben. Er is ook hier gezegd onder andere dat er vaak genoeg gekeken wordt naar al die mooie dingen in het buitenland. Ja toch, en dan gaan we zeggen van, maar dit hebben we niet. Maar kijk eens een keertje naar wat we wel hebben. Dan zul je zien dat we qua cultuur en toerisme veel rijker zijn dan mensen in het buitenland. Dus ik roep iedereen op, kom. Het is geweldig dat de districten nu ook erbij zijn. Dus het wordt naar je toegebracht. Ga, beleef het, ervaar het. En dan weet ik zeker dat we het volgend jaar, dat we het grootser kunnen vieren. Onze thema, toerisme en vrede. Suriname is een voorbeeld daarvan. Waarbij als we praten over de verschillende locaties binnen Suriname, onze trekpleisters, zowel het binnenland, van oost naar west, van noord naar zuid, dat we ervoor willen zorgen dat de toeristen, maar zo ook wij als Surinamers, van de ene district naar de andere gaan, dat wij in vrede mogen genieten van wat wij te bieden hebben in Suriname. Maar dat zorgt ook, toerisme kan ook een stukje zorgen voor vrede die wij naar elkaar toe kunnen brengen. Doordat verschillende mensen, verschillende culturen, verschillende gemeenschappen naar elkaar toe komen, kunnen ook heel wat leren van elkaar. En bij het leren, bij het kennisdragen van elkaars cultuur, traditie en geschiedenis, kan dat ook een stukje respect wekken naar elkaar toe, medeleven hebben naar elkaar toe.
En vrede gaat sowieso als thema zijn. Het brengen naar een locatie is niet alles, maar het continueren en stabiel houden en zelfs verder duwen, dat is een kunst. Maar ik heb er geloof in. Ik heb geloof in mijn team vanuit TCT. Ik heb geloof in dat gedeelte van de private sector. Want vandaag hebben we verschillende organisaties, maar ook DC's vanuit het ministerie van ROS die aanwezig waren. We hebben verschillende trainingen al verzorgd binnen de districten om ervoor te zorgen dat ieder klaargestoomd is. Dat als zij graag een stand willen hebben binnen de verschillende districten die vandaag genoemd zijn, dat zij ook natuurlijk hun product tentoon kunnen stellen. En ervoor kunnen zorgen dat ze ook een broodje kunnen verdienen daaruit. Maar all in all is de bedoeling dat wij zo goed, zo representatief, zo uniek als mogelijk Suriname naar buiten doen treden. En dat kunnen we alleen gezamenlijk doen als wij als één lichaam die beweging gaan maken. De Boy Scouts van Suriname, die op 29 juli jongstleden hun 100-jarig bestaan hebben herdacht, organiseren van 26 augustus tot en met 1 september 2024 een pre-nationaal kamp. Dit bijzondere evenement dat plaatsvindt op het terrein van Cola Creek heeft ongeveer 100 padvinders samengebracht om het kampleven te ervaren. In nauwe samenwerking met de leiding van Cola Creek en de presidentiële commissie voor de padvinderij zullen de scouts deelnemen aan diverse activiteiten, waaronder het bouwen van pionierobjecten, een overnachtingszwerftocht, een clean-up met de organisatie Man met Man en het commissariaat Para, een primitief kookevenement op Chief Day, culturele presentaties, kampvuur en diverse spelen. Ik heb hier de leiding op het kamp. Ik ben de hoofdkwartiercommissaris voor verkenners. En in het kader van 100 jaar padvinderij in Suriname hebben we gemeen gezamenlijk te gaan kamperen. Ik zei het eerder al, ik had gehoopt dat we met veel meer scholen dat zouden kunnen doen. Maar het weinige wat we hebben is ook wel al goed. We gaan natuurlijk deze komende dagen een aantal leuke activiteiten met de kids doen. Voor heel veel fans is het voor de eerste keer dat ze mogen kamperen. En liefst zo primitief, hè, want de kunst is om zonder spijkers toch wel een tafel te bouwen. Je gaat touw krijgen, je gaat je pioniersobjecten moeten vervaardigen. Maar rekening ook houden met ons bos en ons milieu, toch? Want we gaan niet gewoon à la dol kappen. We zijn het prachtigste groenste land ter wereld, dus ook daar leren we de scholen op. Het mooie van dit kamp zal zijn is dat ze ook een hike hebben, een zwerftocht. En een zwerftocht waarbij ze gedurende een nachtje niet in het kamp zullen slapen, maar elders. En het elders slapen heeft te maken met, God, is er een tent aanwezig? Heb ik mijn slaapzak bij me? Kan ik mijn eigen tent snel bouwen, zodat ik een veilige nachtrust heb? Het is survive, het is overleven. Maar tegelijkertijd ook een stukje teambuilding. Maar ook nog ervoor zorgen dat we voor elkaar zijn. Want daarvoor is scouting. Gedurende dit kamp, dat gehouden zal worden van vandaag tot en met 1 september, hebben we donderdag, als ik het goed heb, is het 29. Dan is het bezoekersdag. Dan mag heel Suriname eigenlijk komen om te kijken van wat hebben die padvinders gedaan hier voor Cola Creek. En ik moet u vertellen dat padvinderij en Cola Creek een historische band hebben. In 1984 hebben we hier de Jamboree georganiseerd. Dus toen we spraken met de manager van Cola Creek, heeft die gelijk zijn medewerking verleend. Donderdag is een bijzondere dag. En dan willen we zoveel mogelijk een beetje het Surinaams eten presenteren. We willen zoveel mogelijk mensen laten zien wat scouting allemaal is. Dus roep ik ze op om te komen kijken. Dus niet alleen maar de kinderen, hun tante, hun moeder en oom, maar gewoon heel Suriname. En als je komt, dan geloof ik dat je wel kan zien en een bijdrage kan leveren of kan zeggen van, ik wil mijn schouder ook onder dit werk zetten. Ja, want het is prachtig om te doen. Het is prachtig om mensen te
te begeleiden. Het is prachtig om mensen te vormen. Weet je, het geeft een prettig gevoel. En ik keek naar u, zeker als Surinamer, om het vrijwilligerswerk te blijven ondersteunen. Als we dat niet meer gaan hebben, gaan heel veel organisaties niet meer bestaan. En we gaan ons beroepen op, het is moeilijk, de situatie, we blijven groeien. We moeten blijven eten, we moeten blijven leven. We moeten blijven vormen. De vierde editie van operatie Grand Mati, uitgevoerd door het ministerie van Defensie, is met succes afgerond. Deze medische operatie, uitgevoerd door het Nationaal Leger in samenwerking met de South Dakota National Guard, de medische zending, Optiek Lorgnet en lokale tandartsen, vond plaats in het district Para. Op 26 augustus 2024 bezochten minister Krishna Kumari Mathura van Defensie en de Amerikaanse ambassadeur Robert Faucher de scholen die voor deze operatie waren ingericht. Operatie Grand Mati, een project uit het beleidsplan van het ministerie van Defensie, wordt voor het eerst uitgevoerd in het district Para. Ambassadeur van Amerika, commandant van Overschelde, Major Overschelde, onze kapitein Welzijn, de directeur van de medische zending, iedereen hier aanwezig en dames en heren van de media. Het is een heel mooi moment en om dit project om vandaag af te sluiten. En het is een project die aangeeft eigenlijk betrokkenheid, samenwerking en dienstbaarheid aan de Surinaamse natie. Betrokkenheid omdat we zien de passie van mensen om te komen, niet alleen van helemaal South Dakota, they are coming from South Dakota, all our military personnel, here in Suriname, in Paraname, to serve, to help those who are in need. En aan de andere kant ook lokale partners. Onze eigen mensen, de medische zending die ons ondersteunt, maar ook de lokale tandartsen. En opticien Lornet die ons ondersteunt om die mensen die behoefte hebben, die diensten te geven. Dit komt voort uit het beleidsplan van het ministerie van Defensie. Defensie naar een krachtig, kundig en flexibele defensieorganisatie dat geschreven is. Een van de missies is, we beschermen, maar we ondersteunen daar waar het kan. En dit is een project dat we ondersteunen. Ondersteunen omdat we weten dat mensen in moeilijke tijden niet altijd toegang hebben tot gezondheidszorg. En zeker mensen die wonen in kwetsbare gebieden, kwetsbare mensen, mensen die wonen in districten en die daardoor kwetsbaar zijn en omdat ze niet altijd die toegang hebben. En overal zien we dat mensen in de districten niet voldoende toegang hebben tot oogartsen, tot tandartsen. En het is heel belangrijk om die zorg naar ze te brengen. En dat is precies wat Defensie doet met operatie Grand Mati. Dit is de vierde keer dat we dit organiseren. En we zijn begonnen, de ambassadeur heeft het al genoemd, Albina Apura, Sipaliwini Brokopondo, Paramaka. Overal hebben we dit gebracht. Ook boven quarantaine, Cornelis Kondre zijn we ook geweest. Vandaag zijn we hier. Het is een project dat er is om die samenwerking te versterken, maar ook die diensten te bieden. We zijn hier met 40 man. Defensie samen met de mensen van South Dakota. En een week lang hebben we dus die diensten verleend. En u hoorde al 1500 mensen hebben gebruik gemaakt van de diensten. Dit geeft aan dat de behoefte er is en dat we zullen blijven doorgaan om Grand Mati te organiseren.
Dit was Focus. Bedankt voor uw aandacht. Goedenavond.